Zeg Rob, die zomer moet nog eigenlijk echt beginnen hier in Nederland. En toch heb jij een factor, nou ja, 20 er ongeveer op zitten. Ja, nee, maar dat klopt wel. Maar ik ben net weer terug met een Turkije-reis, zoals ze dat mooi noemen. Met Henk Benaar. En dat was weer berengezellig, alles op en eraan. En dat wil ik wezen. In Turkije moet je zijn om een beetje warm te worden. Ik ken nog wel een paar landen, maar met name Turkije. Dus we hebben daar heb ik lekker meegepikt. Dat is weer het leuke van dit vak. Hartstikke leuk, hele fijne mensen. Lekker intiem. De groep was niet te groot, maar dusdanig gezellig dat we werkelijk waar 4 dagen krom hebben gelegen. Gekropen hebben van het lachen. Dus heel erg leuk en voor herhaling vatbaar. Ja. Ja, nou ben jij een van die, ja, ik wil bijna zeggen, de Nestoren die Turkije-reis hebben uitgevonden. Want 10, 15 jaar geleden deed je dat al. Ja, toen deed het al. Ik was een van de eerste. En goed voorbeeld vindt zijn navolging. Dus dat is bij deze ook gebeurd. Iedereen die organiseert tegenwoordig die Turkse reizen. En ik doe het tussentijd ook wel in andere landen. Maar Turkije blijft altijd heel leuk. En nou, ik denk ook dat je het vol moet blijven houden. Zolang er vraag is, zal de aanbod niet uitblijven. Dus heel leuk. Jij als reisspecialist, waar kunnen we als Nederlanders deze zomer het beste naartoe gaan? Ik zou zelf naar Thailand afreizen. Ja. En met name naar Koh Samui of Phuket. En dan wel verstaan om een prachtige land. En een heel andere cultuur. En prima weer, heel ander zonnetje. En prima stranden, prachtige zee. Alles op en eraan. Lekker eten. Dus dat heeft mijn voorkeur wel, ja. Dat heeft niks met de typische Thaise entertainment te maken. Nee, dat heeft er niets mee te maken, want daar verstaan ze toch gereed van. Ik heb er wel een keer gezongen en dat heeft dan wel zijn navolging, want er lopen natuurlijk enorm veel Nederlanders. Dus dat was dan weer wel een redelijk klein succesje. Maar ik denk dat je gewoon moet gaan om van het land te genieten. En dan heb je wel gemeen een goede vakantie, ja.